Ik heb 2 vragen voor die. Nummer 1, hoeveel geld merkst du dat jaar? En nummer 2, wat meint dat milljäwrich te zijn? Und bei ihr werden wir uns einen Kaffee holen. So, nu dat ik mijn koffie gehoord heb en ik ben opgewacht, nu kan ik Ihnen vertellen van de Geschichte in Johannes kapitel 12. Deze Geschichte handelt zich om milljäwrigkeit, om generosity. En we zijn Jezus als bij Martha en Maria in huis, en Lazarus is er ook. En Jezus had Lazarus opgewacht van dood, nu dat hij 3 dagen dood wie hij was. So nu zijn die hier alle top, die hadden een grote fase aangeruid, die zijn alle zo schaftig, dat Lazarus 3 is en dat Jezus dat heeft gedaan. En dan kwam Maria ruit met 1 pond oil. En deze oil waar we aan, dat we een ganse jaar lang wie je was. En zij juit eruit op Jezus zijn feit en wascht Jezus zijn feit met dat oil. En we zijn Judas, die kwam te voets aan, die zegt, wie hast du dat verkwust? We hebben nog kunnen verkrijgen. En dat geld naar de armen geven. Dat heeft zich evens fijn, niet? Dat geld naar de armen geven. Maar we zijn dat Judas wie bekemmerd in zijn ene fub. Wenn hij holt dat geld en hij dat geld uitstelt voor in zijn ene fub. So hij wie niet wirklich bekemmerd aan de armen. En Jezus zegt, de armen wil je immer haben, aber mij wil je niet immer haben. En so Jezus zou dat aan, dat is een gouden ding wat Maria dat had gedaan. Wenn Maria had een ganze jaar lang taub gehouden, om zich deze oil te kopen. En nu had deze oil alle aan Jezus zijn feit gedaan. Men hij zei weer zo dankbaar dat Lazarus 3 van dood werd. Nu, hoeveel geld merkst du in een jaar? Vielleicht hast du $10.000, vielleicht 20, vielleicht 50, vielleicht $100.000 oder vielleicht noch mehr. De som is niet zo wichtig, aber wat wichtig is, dat we een ganze jaar lang, wat zij daar uitgeven naar Jezus, zijn we zo dankbaar. En we zijn dat milljäwrigkeit. Dat is leicht geven. Maar ik heb me de ganze jaar lang gezameld, maar ik ben zo dankbaar te Jezus, ik geef dat te Jezus. Jezus wil gaan dat we zullen milljäwrig zijn. Nu dat meine ich, dat die ons niet een ganze jaar lang niet voets weggeven. Maar het principe is dat we ons hard aanstellen, dat we milljäwrig zijn. Dat we leicht te geven zijn. Men, we zijn zo dankbaar voor wat Jezus voor ons gedaan heeft. Maria, we zijn zo dankbaar dat Lazarus in die 3 van dood werd. Maar we gaan ook een deel zum dankbaar voor zijn. Al die Segnungen, wat we hebben, heeft God ons gegeven. En wenn du an Jesus glauben lässt, dann hast du noch die große Segnung. Und das ist die Segnung von Gnade und ewigen Leben. Und wenn dort nicht genug ist zum dankbar sein, wenn dort nicht genug ist zum milljäwrig sein zu Gott und zu der Kirche und zum Gott sein Rückbieren, dann wird nicht, was das ist. Sag mal ihm bloß Motto sprechen, wenn wir uns hart einstellen, wie milljäwrig sind. Dat we leicht geben, denn wir sind dankbar für was Jesus für uns getan hat. Wir wollen alle taub wissen in das. Nu, ik wil je motor spreken. Check dit video rom naar je vrienden en familie. Wanneer je op YouTube kijkt, dan wil je subscribe op te rijden, like op te rijden. Wanneer je op Facebook kijkt, dan ook like op te rijden. Check dat rom naar je vrienden en familie. Zum Ende in zijn. Zijn we ons nächste week.